Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator. En wij nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor voetballen. Want VVV Breskens bestaat 100 jaar. En wie hebben we uitgenodigd? Serge Ruister, afkomstig uit Breskens, 48 jaar. En voetballiefhebber en passie voor VV Breskens. En heb je zelf ook nog gevoetbald? Ik voetbal nog steeds. Nog steeds? Ik voetbal sinds vertel eens eventjes jouw loopbaan in de club. Ik ben op mijn 6e begonnen als jeugdlid. Ja. Alle jeugdelftallen doorlopen. Ja. Daarna naar de senioren. Ben ik 3 jaar vreemd gegaan met Hoofdplaat. En 1 jaar VV IJsendijken. Okay. Door omstandigheden. Door omstandigheden, zo werkt dat, hè? Discussie met een trainer en dergelijke en zo. Ja, maar ergens anders ruiken is ook niet verkeerd. Daarom, en dat waren ook 4 leuke jaren. Maar ja, Breskens is Breskens en dat is mijn club. Ja. Dan ben ik uiteindelijk teruggekomen en nu ben ik nog steeds actief binnen de VV En welke plaats sta je in het elftal? Ik ben spits. Oh, ja. Maar dat was ik vroeger ook. Oké. Ik heb wat op de grond gelegen. Ja. Pak dat zwartje, zeggen ze dan, met een donker snorretje en zo. Ja. Goed, en wat doe je nu allemaal in de vereniging? Ik ben nog actief voetballer op het 3e elftal van VV Breskens. Ik ben leider van het 3e elftal sinds 11 seizoenen. Ik organiseer jaarlijks de VV Breskens voetbalquiz. Hebben we afgelopen begin maart, vlak voor de coronacrisis, kon die gelukkig nog doorgaan. Ja. Voor de 10e keer de VV Breskens voetbalquiz. Ik ben voorzitter van de Esad Osmanovski Memorial Cup. Jeugdtoernooi wat we altijd aan het eind van de competitie sinds 13 jaar organiseren. Een U19 toernooi met internationale profclubs. Ik ben 6 jaar jeugdtrainer geweest van VV Breskens. Ik fluit regelmatig een jeugdwedstrijdje. Ik vlag regelmatig bij de jeugd. Dus ja. En jouw kinderen voetballen die ook? Allebei mijn zoons. Jesper die voetbalt in de JO19, die is 17 jaar. En Gijs die is net 14 jaar geworden en die voetbalt in de JO15. En hoeveel leden hebben jullie ongeveer? We zitten rond de 370 leden. Ja. En hoe zit dat met de aanvoer van de jeugdelftallen? Dat gaat heel goed. De aanvoer blijft eigenlijk jaarlijks komen. En alle jeugdelftallen zijn tot nu toe nog steeds... Elke rang is nog steeds bezet, elk jaar. Dus kunnen jullie aan genoeg trainers komen dan en zo? Dat is wel eens een opgave voor de jeugdcommissie natuurlijk. Want de vrijwilligers staan niet meer in de rij te dringen, zogezegd, om trainer of leider van een elftalje te zijn. Maar elk jaar lukt het toch weer de jeugdcommissie om alle trainersposities en leidersposities te bezetten. Dus, en de bestuursleden? Bestuursleden, we hebben op dit moment 4 hoofdbestuursleden. Is altijd plek nog voor meerdere mensen natuurlijk, maar die zijn ook moeilijk te vinden. Een penningmeester is eigenlijk VV Breskens al jaren naar op zoek. Maar ja, dat is ook een speciale functie natuurlijk, penningmeester. Dus ja, die mensen liggen ook niet voor het oprapen. Dus. En in de jeugdcommissie is vorig jaar of 2 jaar geleden... is de boel een beetje opgeschud, zeg maar. En die bestaan nu uit 10 man, het bestuur daarvan. En dan ook enkele coördinatoren van de bovenbouw, onderbouw. En ja, dat staat goed op de rit. En wie is jullie voorzitter nu? Hans Bakker is onze voorzitter. Nou, die heb ik gebeld. Ja. Hij zegt, je moet Serge nemen. En je snapt wel waarom. Ja, tuurlijk joh. Passie voor VV Breskens. Want je hebt iets heel moois gedaan. Ja. Vertel. Samen met Frans Meijert heb ik een boek geschreven over 100 jaar VV Breskens. Ja. Want afgelopen 1 mei 2020 bestond Breskens 100 jaar. Zo, gefeliciteerd. Dankjewel. 100 jaar, een eeuweling. Hè? Ja, dat klopt. 100 jaar jong. Maar we zijn nog steeds een bruisende jonge vereniging, vind ik altijd. Ja. Dus, nou noemde jij net Frans Meijert. Frans Meijert, ja. En die heeft een boek geschreven 25 jaar geleden. Ja, bij het 75... Zou je dat eventjes aan de kijkers kunnen laten zien? Bij het 75-jarig jubileum heeft Frans een boek geschreven over 75 jaar VV Breskens. En eind 2017 is hij benaderd door de voorzitter om een boek te schrijven over 100 jaar VV Breskens. Ja, maak even. Daar staat hier over barren, keren, koppen en al die anderen. Ja. Wie zijn dat? Dat zijn bijnamen uit de geschiedenis van VV Breskens. Barre was David de Visser. Dat praat over de jaren 30, 40. Eerst voetballer en naderhand trainer. Een trainer die veel op techniek trainde, als we de verhalen geloven. En Kerre, dat was Henk Vermeulen. Dat was een keiharde, stevige spits, Vesterman. Die was berucht om zijn hardheid. Oh. En dat was ook in de jaren 30, 40. En Koppen was, dacht ik, Henk Venijn. Okay. Ook uit de jaren 30, 40. Dat die mannen actief waren binnen VV Breskens. Zeg, ik ben even iets vergeten te vragen voordat we aan dat boek beginnen. In welke klas spelen jullie?
Breskens speelt momenteel 4e klas. En wie zijn dan de andere... zijn er ook Brabantse clubs bij? Afgelopen seizoen niet. Toen had de KNVB besloten dat de Zeeuws-Vlaamse vereniging bij elkaar zaten en de Brabantse vereniging. Dus de klasse bestond dit jaar maar uit 11 ploegen. Ja. En dat waren allemaal regionale ploegen. Hè. Oostburg, IJsendijken, Biervliet, Sluis, Groede, Hontenisse, Hulsterlo. Waren de ploegen waar Breskens dit seizoen tegen voetbalden. Klingen stond eerste op het moment dat de competitie werd afgebroken vanwege de corona. Oh ja, hoe is dat nou dit jaar gegaan in de klas? Ja, de competitie is stopgezet. Ja? Dat was eigenlijk geen officiële eindstand. Nee. Ja, want er moest nog een aantal wedstrijden gespeeld worden. Maar de ploegen konden, als ze wilden, promotie aanvragen. En Klingen die is gepromoveerd, maar die hebben promotie aangevraagd. Maar Breskens bleef gewoon in de 4e klas. En hoe waren jullie geëindigd? Breskens stond op het moment dat de competitie eindigde tweede. Oh, Ja, ze hadden maar ook die op- konden zelf kiezen of dat ze promoveerden of niet? Ja, maar Breskens heeft besloten om dat niet Nee, te doen, blijkbaar. Dus ik weet ook Oké. niet waarom. Maar Nee, maar dat is goed. het was gewoon weer 4e klas tegen regionale ploegen. Dus Ja. met mooie wedstrijden. Zeg, hoe lang heb je het over dat boek gedaan? Wanneer ben je begonnen? Eind 2017, tijdens een wedstrijd van het eerste elftal, kwam Frans Meijer naar me toe in de kantine. Van Dat is de Sergio. schrijver van Ja, 25 jaar klopt. geleden. Die zei, ik ben benaderd door Hans Bakker, de voorzitter, om een boek over 100 jaar VV Breskens te schrijven. Van 1 mei 2020 bestaat Breskens 100 jaar. Maar die zei, ik heb 25 jaar geleden al een boek geschreven. Dus die zei, ik wil dat wel doen, maar die zei, ik wil dat niet alleen doen. Ah ja. Die zei, wil jij mij daarbij helpen? Ik zei, nou Frans, dat is een eer als je dat aan me vraagt, want dat wil ik heel graag doen. En ik ken Frans al lang, Oké. want Frans was ook een van de oprichters van het clubblad de Bresciander. Dat is 2 jaar geleden helaas ter ziele gegaan, ja. maar dat heeft ruim 30 jaar bestaan. En ik ken daar, bijna 30 jaar ben ik daar medewerker en redactielid van geweest. En heb ik heel veel interviews voorgeschreven, wedstrijdverslagen enzovoort. Dus Frans wist een beetje wat ik in mijn mars had, zeg maar. En die zei, wil jij dat samen met mij oppakken? Ja, ik zei graag, want dat vind ik wel Tuurlijk. een eer om dat project Ja, maar je moet samen het met maar mij ook te kunnen en tijd hebben. En wie hebben de foto's gemaakt? doen. De fotografen van dienst waren Henk Verstraeten en Jan Verlinde. En daar staan ook talloze anekdotes in het boek. En die zijn van een tekeningje voorzien door Jan van Loon. Die Oh, heeft oké. daar stripjes bij gemaakt als Ja, het ware. ja. En wat doe je in het dagelijks leven? Ik ben payroll accountant bij Dow Benelux. Oh, Dat bekend, is de bekend. financiële afdeling. Ja, ja. Ja. Oké, zullen we nou naar de eerste foto gaan? Ja, dat is goed. Oké, dan kijken we even. Nou, licht even toe, alsjeblieft. Ja, dat is een mooie foto. Dat is, Ja, van welk jaar? Uit 1921. Zo. Daar staat ook van onder, ziet u, HOV. Breskens eten bij de oprichting HOV, Hoop op Vooruitgang. En in het loop van de jaren, het exacte jaartal weten we niet, hebben we niet achterhaald, maar is het VV Breskens geworden. Oh, oké. Maar ik vind dat zelf heel prachtig, die foto's van vroeger. Hoe die mannen daarop staan en die kleding en die blikken in die ogen. Ja, ik vind het echt fantastisch om dat te zien. Ja, geweldig. Hè? Dat is natuurlijk gewoon emotie dit. Hè? Ja, ja. Goed, heel we mooi. kijken weer. Ja, dus het kampioenschap al in 1966. Dus 65, 66, ja. Ja, we spelen ze nog op het oude sportveld, zogezegd aan de Sportlaan. Ja? Later zijn we naar Sportpark Barzan gegaan in 1978. En ja, dat was ook een goede elftal. Die zijn kampioen geworden dat jaar. Dus, En waarvan? van de 4e klas. 4e klas, dus Zuid, hij- hè? Ja, Las ik net, Zuid ja. 1, 4e klas gaan. Dan zijn ze naar de 3e klas gepromoveerd. Oké. Ja. Ja? Zo. Dus Henk Henk. komt dus 1987 kampioenswedstrijd in de 3e klas. Breskens BSC. Breskens stond eerste, BSC tweede. Als Breskens wint, worden ze kampioen. 1000 toeschouwers. En vlak voor tijd voorzet van de rechterkant. Henk Otters, kopbal. Ja, en Breskens ontploft. En zoals je kan zien aan de foto zit er ook heel veel blijdschap en emotie Ja, in die foto. nou, Dus dat is echt, echt, ja. het is echt een hele mooie foto uit de historie van VV Breskens. Nou, vind ze ik zeggen zelf. wel eens waar, maar wij schelden mondig. Passie voor, hè? Ja, Toch? inderdaad. inderdaad. Zo, dat ziet er ook gezellig uit. Dat is, Dat is nog voor de coronatijd. ja, dat is seizoen 1999-2000. Hoe zitten we al in 2000? Was ik ja. zelf ook onderdeel van dit elftal. Na een aantal En waar sta jij ergens dit zo een beetje? tweede rechts van onder op mijn knieën. Oh, oké, op je knieën. Ja. Geweldig. Toen werden we kampioen van de 4e klas. En dat was eigenlijk als jeugdspeler van VV Breskens was dat altijd mijn droom om kampioen te worden met het eerste elftal. En in het seizoen 1999-2000 is dat in de 4e klas gelukt met een schitterend elftal. Een vriendenploeg, een kwalitatief heel goed elftal. Een hele goede trainer, Robbie de Munk. Een fantastische begeleiding in de vorm van Camille van Rattingen en Nico de Baardenmaker. En als elftal zijnde, ja, dat was gewoon een topjaar. Ja. En dan hebben we ook een week of 4 wel feest gevierd toen we kampioen werden. Dus, Ja, want het is
lichamelijke beweging, teamsport. Ja, en je werkt ergens naartoe. En aan Ja. het begin van het seizoen zeiden we ook, het verhaal staat ook in het boek overigens Ja. van dat seizoen. Aan het eind van het jaar willen we op die boerenkaart staan. Oké, dat is het En doel. die foto denk ik dat er nu aankomt. Dan Ja. zijn we op de boerenkaart door het dorp gegaan. Ja. En ja, de cafés... En welk waren- jaar was dit nou? 2000. 2000. Op 16 april 2000. Ah, Als ik erover praat, krijg ik nog kippenvel. Ja, ik zie het. Ja, dat is een van de mooiste dingen die ik heb meegemaakt in mijn voetballeven. Ja, echt waar. En leuk dan dat je het dan weer op je zoons... Ja, ja inderdaad. verder. Ja. Ja, En ook goed, hè? actief en vrij fanatiek ook. Mooi. En heel graag voetballen. En dat is het belangrijkste. Ze Ja, gaan graag naar de zeker. trainingen. Ze voetballen zaterdag graag en wedstrijdjes. En ja, dat is gewoon... En heel leuk om welke te zien. dag voetballen jullie altijd? De zondag. Zondag, Brescia ja. is een zondagvereniging, Oké, ja. Ja. Oké, volgende. Dit is een elftal, even kijken, dat is seizoen 2010-2011. Ja? En dan zie je ook, dat was Henk Otters, die we net op de foto zagen, die kampioenstreffer maakte in 87, was dat seizoen trainer van Breskens. Ah ja. Dat ging helaas niet zo heel goed dat jaar, want toen moesten ze na competitie spelen tegen degradatie. De eerste wedstrijd in die na-competitie verloren ze van NSV uit Nespen. En toen moesten ze tegen Filipijnen. En Breskens moest met 2 doelpunten verschil winnen om zich te handhaven. En Filipijnen was periodetitelwinnaar van de 5e klas. Dus die rekenen, zij hadden rijk die mannen natuurlijk, van ja, 2 doelpunten verliezen van Breskens, dat gaat natuurlijk nooit gebeuren. Wij gaan promoveren. Maar Breskens had het dat seizoen het beste tot het laatst bewaard. En mede door 4 doelpunten van Johnny de Jager werd het 1-6 voor Breskens. Dus Zo. dat was geen twijfelaar. En gelukkig degradeerde Breskens toen niet. Want dat, Geweldig. dat had niet zo mooi geweest. Ja, heel mooi. Ja? Oh, dat is ook... En dat is dan het jaar daarop degradeerde Breskens naar de 5e klas. Uiteindelijk toch nog in het seizoen 2011-2012. Dat is qua voetbal een dieptepunt in de historie van 100 jaar VV Breskens. Want op het laagste niveau heeft Breskens nog nooit gevoetbald. Dus dat was eigenlijk een schande dat Breskens 5e klas voetbalde. En gelukkig heeft dat maar een jaar geduurd. Zijn ze direct kampioen geworden en weer gepromoveerd naar de 4e klas. En van daaruit 4e klas, 3e klas, maar nooit meer in de 5e klas. Nee, nee. Dat hoort niet bij Breskens ook. Met alle respect, toen moest Breskens dat jaar tegen ploegen voetballen. Ja, met alle respect voor die ploegen, geen enkele excuus of zo, maar Nee. daar hoort Breskens niet tegen te voetballen. Nee, maar het Breskens is... Het gaat echt op en neer, Ja, hè? Zo, hè? ja, In ja. een teamsport, Ja. hè? Ja. Ja. Oké, de volgende. Ja, dit is in 2014. In 2014 is Breskens voor de eerste keer via de na-competitie gepromoveerd. Dat was de na-competitie in de 4e klas. De 7 of 8 keer daarvoor wilde het steeds niet lukken. Ik heb zelf ook nog meegemaakt dat we na competitie voetbal uiteindelijk in de finale kwamen, maar met 2-1 verloren van Maatse Boys. Dus weer geen promotie. En om het duur, Breskens en na-competities, ja, dat was geen succes, laat ik het zo zeggen. En uiteindelijk in 2014 is het toch gelukt met de interim trainer Elmar Lauret aan het roer. Want gedurende het seizoen werd Cor van der Velde de trainer. Waren wat problemen en die samenwerking is toen beëindigd. En Elmar was assistent-trainer, ook een jongen van de club. En die heeft toen het seizoen afgemaakt. En in extremis heeft Breskens toen op de laatste speeldag een periodetitel gepakt. De na-competitie ingegaan zonder enige verwachtingen eigenlijk. Maar ja, ze hebben Steenbergen verslagen. En uiteindelijk de finale tegen Victoria 03. Met 2-0 gewonnen. De heenwedstrijd was 2-2. En dan de thuiswedstrijd wonnen ze met 2-0. Ja, toen was het ook weer feest in Breskens. Ja, Dus, weer feest. Ja. weer feest, ja. Maar volgens mij hebben we hier een impressie van. Ja, aan dat de is hand toen van een een filmpje filmpje. gemaakt. Hè? Ja, dat klopt. Nou, we starten gewoon het filmpje en licht maar even toe als Ja, je wilt. dat is goed. Ja? Ja, dat is een filmpje van 2014. Toen promoveerde Breskens via de na-competitie. Het was de eerste keer in de geschiedenis dat Breskens via de na-competitie promoveerde. Want al de voorgaande 7 of 8 keer mislukte het steeds in het Zicht van de Haven. Een paar keer in de finale gestaan, maar verloren. En nu dat jaar lukte het eindelijk om via de na-competitie eens te promoveren. Dat seizoen was ook een seizoen met de nodige dingen die gebeurden. Want de toenmalige trainer Cor van der Velde werd in februari de samenwerking met Cor beëindigd door omstandigheden. Ja. Assistent-trainer was Elmar Lauret, ook een jongen van de club, ook jaren op het eerste elftal gevoetbald. Die heeft toen het trainerschap overgenomen voor de rest van het seizoen samen met Willem van den Broeke als assistent, ook oud-speler van VV Breskens. En in extremis op de laatste dag van de competitie een periodetitel gepakt. En zonder enige vorm van verwachting in de na-competitie ingegaan. Maar het begon te lopen en de eerste ronde werd Steenbergen uitgeschakeld. En daarna moesten ze tegen Victoria 03 uit Oudenbosch
Uit werd het 2-2 en de thuiswedstrijd werd met 2-0 gewonnen. En toen promoveerde Breskens dus via de na-competitie voor de eerste keer in zijn geschiedenis naar de derde klas. Zo, heel Dus dat goed was, zeg. ja, dat was wel een bijzonder moment. En ook voor Elmar als jongen van de club. Ja. En Willem van den Broeke als een assistent om dat toch mee te maken. En dat verhaal staat ook in ons boek. Oké, we gaan maar verder. Met een foto, dat wordt dan een foto zeker van 2015 zeker? Ja, je hebt natuurlijk ook al... kijk. Dit is 2017. Oh, 17, ja. Toen was Hubert van de Hemel uit Terneuzen was toen trainer van Breskens. En toen is Breskens opnieuw via de na-competitie gepromoveerd. Oké. Dus dat was de tweede keer dat in de geschiedenis gebeurde. Ze eindigden toen op de tweede plaats in de competitie. Luctor 88 werd toen kampioen. En waar komt hij vandaan? Luctor is Heineken Zand. Heineken Die Zand. zijn ondertussen Zo, ja. gefuseerd met Heineken Zand tot Luctor Heineken Zand. Oké. En Breskens was tweede, had wederom een periodetitel. En ging de na-competitie in eerst tegen Achmaal uit Brabant. Die werden ruimschoots verslagen. Uit werd het 1-1 en thuis 5-1. En toen moesten ze tegen BSC uit Roosendaal. Die waren tiendes in de derde klas geëindigd. Dus dat zou een hele moeilijke opgave worden, was de verwachting. Maar ook toen had Breskens het beste eind tot laatst bewaard. Want de thuiswedstrijd eindigde in 5-1. En ja, BSC werd gewoon van de mat gespeeld. Ah, ja. Dus die uitwedstrijd was eigenlijk een formaliteit. Maar ja, die moet nog altijd gespeeld worden natuurlijk. Maar die eindigde in 2-2. En zodoende promoveerde Breskens toen wederom via een na-competitie naar de derde klas ook. Oké. Dus. Nou, je weet alles uit je hoofd. Maar als je het opgeschreven hebt, dan scheelt wel. Ik weet heel veel van de geschiedenis van VV Ja, Breskens. even tussendoor. Heb je ook een opleiding om een boek te schrijven gevolgd? Nee. Heb je allemaal van meneer Meijer gehoord? Ja, is gewoon mijn eigen. Ik schreef al jaren even voor het clubblad. Oh, Mijn moeder zei overlast nog tegen me, ja, vroeger had je voor opstaan ook altijd een goed antwoord. Je kan altijd goed dingen verwoorden. En ik ben ook een voetbalstatisticus. Ik onthoud heel veel wat ik zie. En ik vind het ook heel leuk om erover te praten. Ja, ik hoor het, Het is mijn passie voor zijn. Ja. Dus ja. Hoeveel uren zijn erin gaan zitten? Ja, 2 jaar in totaal zijn we eraan bezig geweest. We zijn eind 2017 begonnen. En eind 2019 moest dan alles klaar zijn qua kopij en qua tekst en dergelijke. En dan bij drukkerij Durenkamp, waar Frans ook werkt, hebben ze dan heel het boek in elkaar gezet. Moest het naar de binder toe. Dus daar hadden ze ook nog een paar maanden voor nodig. En dan zou het op 1 mei 2020 gepresenteerd worden tijdens de receptie ter ere van het 100-jarig bestaan. Maar ja, dat is helaas niet doorgegaan vanwege de coronacrisis. Ja, en gaan jullie nog iets vieren of zo? Ja, de activiteiten zijn uitgesteld. Want dat, een jaar? Waarschijnlijk wel. Maar het is even afwachten natuurlijk wat er nu in de loop van de tijd nog allemaal gaat gebeuren in verband met de crisis. Ja. Maar het is wel de bedoeling dat die festiviteiten nog ingehaald worden. Ja. Dat zeker, want dan moet natuurlijk wel een feestje gevierd worden. Daarom. Hebben we nog foto's, dacht ik, hè? Ik denk dat we nog... Ja. Dit is de selectie van afgelopen seizoen. Ja. De eerste elftal van VV Breskens. Die dus uiteindelijk op de tweede plaats geëindigd zijn. Ja, maar de competitie, heb je verteld. De competitie is niet afgemaakt. Ja. Dus. En hebben we van dit jaar ook nog een foto? Nee, daar zijn nog geen Nee, foto's verder. geen foto's. Nee. Zeg je, iedere club heeft hoogtepunten en dieptepunten. Ja, dat klopt. Kun je even een dieptepunt, dat is heel emotioneel. Ja. Wil je het vertellen? Ja hoor, dat is geen probleem. Het absolute dieptepunt is natuurlijk het overlijden van Esat Osmanovski in 2004. Op 23-jarige leeftijd. Zo heb ik ook een heel verhaal in het boek over geschreven over Esat en zijn familie. Er waren asielzoekers uit Macedonië die vanwege de Balkanoorlog naar Nederland gevlucht zijn. Een hele rondrit door langs asielzoekerscentra gemaakt in Nederland. Uiteindelijk in Breskens terechtgekomen, opgevangen door de gemeenschap in Breskens. Ook door pastoor Omer Hiliet, die heeft ze toen in huis genomen. Okay. En Esat en zijn vader Sisko waren ook voetbalminded, hele goede voetballers ook. En Esat was echt een heel groot talent. Bij VV Breskens komen voetballen uiteindelijk als 15-jarige zijn debuut gemaakt op het eerste elftal. En de belangstelling van diverse profclubs gekomen en uiteindelijk ervoor gekozen om naar de A-junioren van PSV een seizoen te gaan. Dat is bij 1 seizoen gebleven, door ook wat blessures, maar ook vanwege het feit dat ze nog geen verblijfsvergunning hadden. Oh ja. Dus dat was allemaal heel moeilijk qua paspoorten en dergelijke. Ja. Is hij teruggekomen naar Breskens en heeft hij zijn eigen volledig ingezet voor de VV Breskens Esat. En helaas op 23-jarige leeftijd, op een dinsdagavond, zakte hij in elkaar op de training. Hartfalen, gereanimeerd, naar het ziekenhuis in Brugge gebracht. Maar op 18 november 2004 op 23-jarige leeftijd overleden. Ja, een litteken. Dus, ja, dat is echt een donkerzwarte bladzijde in de geschiedenis van VV Breskens. Ja. Want dat
Dat is niet Maar misschien ervan. ook wel goed dat je dan met zo'n teamsport elkaar erop kunt vangen. Ja, iedereen heeft natuurlijk steun en zorg met elkaar. Ook het dorp Breskens, want ze waren ook gekend binnen het dorp Breskens. Binnen de voetbal natuurlijk. En ja, op de een of andere manier heeft Assad toch nog iets betekend voor het gezin Osmanowski. Want een paar maanden later kregen ze een definitieve verblijfsvergunning. Zo. En zijn vader en moeder en zijn zus Diana zijn er altijd van overtuigd geweest dat Assad zijn verdienste is geweest. Oké. Dus... Zeg, en hoogtepunten, kun je er een paar nieuwe Ja, alle kampioenschappen natuurlijk. Ja, die Geen heb je kampioenschap, genoemd, ja. dat is een hoogtepunt. Brescia is 10 keer kampioen geweest. Ja. Ook is Breskens regelmatig gastheer geweest, vooral in de jaren 80 van profclubs. Ah, ja. FC Groningen is op bezoek geweest, KV Kortrijk is op bezoek geweest, NAC Breda is op bezoek geweest, FC Groningen. En tijdens het 75 jaar jubileum in 1995 is ook Ajax in Breskens op bezoek geweest. Oh ja, dat weet ik En nog. een wedstrijd gespeeld tegen het Zeeuws-Vlaamse elftal. Ja, dat heb ik gelezen, ja, dat klopt, ja. Ja, Dat is wel bijzonder. 4200 man langs de kant. En nou de vraag natuurlijk, voor welke club ben jij? Ik ben voor Ajax. Oh, dan mag je blijven. Ja, als je van voetbal houdt, ben je voor Ajax, zeg ik altijd. Nou ja, Daar is niet altijd iedereen mee eens, maar... Ik heb een paar schoonzoons en zo. Oké. Daar gaan we het even niet over hebben. Zeg, als mensen dat boek willen hebben, hoe kunnen ze daar aankomen? Vertel. Het is te koop via VV Breskens natuurlijk, is te koop bij drukkerij Durenkamp, die het boek En heeft wat uitgegeven. kost het? Het kost €20. Oh, ja. En bij de Primera en Breskens is het ook te koop. En hoeveel oplagen heb je totaal? Er is een eerste druk geweest van, dacht 550 boeken. En daar zijn er nu al ruim 350 van verkocht. Zo. Dus Dan komt er misschien nog wel een tweede druk ook. wie weet. Wie weet. Wie weet. Goed, heb jij nog iets toe te voegen van hoogtepunten of personen die je wilt noemen of zo? Nou, niet speciaal. Nee. Een vereniging drijft op vrijwilligers en ik denk als je naam gaan noemen, dat je dan altijd iemand vergeet en Klopt. dat wil ik niet. En nou ja, ik ben heel trots dat ik dat boek heb mogen schrijven samen met Frans. Het was een fantastisch project. Ja. En ik heb het met heel veel liefde voor VV Breskens gedaan. Ja. En ja, het resultaat is ernaar. We hebben al heel veel complimenten gekregen. En Ja. ik denk ook dat het een aanbevelenswaardig boek is om te lezen. Oké. Dus, maar je valt nou niet in een gat van dat je niks te doen hebt. Nee, we krijgen genoeg te doen. Nou, ik ga de kijkers bedanken. Is goed. En jou ook natuurlijk. Oké, graag gedaan. Nou, beste kijkers, dit was weer een passieverhaal voor dit keer de teamsport, het voetballen van VVV Breskens. En ik zag ergens zwart-wit staan, klopt hè? Kleurrijk zwart-wit. Kleurrijk zwart-wit, Ja, dat is de titel van het boek. Ja, nou, Serge, hartstikke bedankt. Graag gedaan. Dat je gekomen bent en geniet ervan. En zeker met je zoons en zo. Welke plaats staan zij? Jasper is een aanvallende middenvelder en Gijs is net als zijn vader een spits. Oké, nou, Dus mensen veel succes. oké, ga ik doen. Oké.